Amai. Hé, zijn er wit of zo? Die twee. Dat is de naken, maar dat is weer, hè? Ik denk dat er nog een stuk varkensvlees was. Wat zie je dan, mama? Daar gaat je niet van. Hij is er. Hij is Iedereen gaat erin willen. Nee, ik ga niet aan. Nee, laat hem niet. Maar en die was direct meer Hé, dat ze weet wat een winkel in 5 kleuren, dat is zo schoon. Dat is schoon. Maar dat is fantastisch. De wekker niet elke kilo is hier liggen. Hè? Nee, dat vind ik nog wel eens. Amai, Vera, dat is Papa heeft dat gemist, hoe is hij? dat is toch wel, hè? Dus ze beter even replay dan, hè? Oeh, hè? Ja, ik ga alleen, hè? Natuurlijk. En niet bomma. Nee, met Maar de kleuren dan is is een een witte? Met witte. Die alleen Vera. Bij papa. Dat is nog een krant. Allee, dat vind ik nog goed. Dat is toch zo in de winkel, hè? Child friendly. Nee, dat zei niet eens tegen mij. Ik is een kraak. Zeg maar. Want ik dacht dat ik bij ons in een kapellenstop moest Dat is gaan. een andere kleur. Nee, dat is goed. Nee, ze heeft hem al gedrukt. Dat is goed. Allee, dat zijn er veel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 20, 30 allemaal, zeg. Nee, nee, niet die. Amai. Maar, Sandra, wat heb je dat? En is er een gekregen? Pak En dat hoe is dat dat komt? Die kraak, zeg het toch? Oh, in de kraak. Oh. En ik ging naar de dijk. Ik zeg, denk in de vitrine nog een heel doos. Ja, Dat is maar niet schuld. Ah. Dat is moffel. Dat is gewoon moffel. Dat is lekker, dat staat. Nee, die wacht op een tombola. Moet even wachten nog. Zeg maar. Dat moet ook best wel. Ja. Hallo. Mama, op de Ja, die zijn van A, ja. Ja, krijg ik Je krijgt overal een Venetiaan in, hè. Ik ga weer veel overal dat bouwen mag. morgen. En Lindsay weet het. Ja, tuurlijk. Je moet pipi doen. Pipi, dat moet pipi doen. Allee, ik zijn blaadjes geslaagd, die zei.